Beste Frank. Onwezenlijk leek het maandagavond. Frank is dood. Onwezenlijk, maar niet echt verrassend. Je zat al jaren in de waaier van de wanhoop. Je had zelf ook angst om daaruit te worden gelost. Dit hier is de plek waar je je laatste koers won. De wegenwerken in Westoeter werden uitgesteld tot na de Belcanto Classic. Misschien moet hierboven wel iemand hebben geweten dat de bulldozers pas na jouw laatste passage aan het werk mochten beginnen. Je won hier een wedstrijd die er eigenlijk geen is. Een koers om te beminnen, niet om te winnen. Maar wielertoeristen maken er wel een erezaak van. Wielertoeristen, Frank. Ik was kwaad dat je Danny Dalle, de laatste wielertoerist in de slotronde, achterliet. Jij moest toch geweten hebben hoe die vent zich zou voelen. Winst zou zijn doyenne zijn geweest. Jij, die in Parijs-Nice in de sneeuw op de Col de la République echte coureurs belachelijk maakte. Jij, die in de omloop het volk Wilfried Peters de stuipen op het lijf joeg door te surplassen en naar zijn versnelling te kijken. Jij, die op La Redoute speelde met Michele Bartoli. Een nummer waarvoor Franstaligen het woord panache hebben. Panache, de schoonheid van de overbodigheid, Frank. Jij, die in de Vuelta, in de roes van de verliefdheid, ritten won op bestelling. Jij moest toch de Belcanto Classic niet op je erelijst, zeker? Toen ik je via Facebook liet weten dat je laatste zege ronduit belachelijk was, stuurde je een boze sms. Zo hard dat ik er niet op wou reageren. 3 uur later belde je, voor de Wiedergutmachung. Rustig, charmant en helder. Je deed zelfs een paar deurtjes van je ziel open. Wat moet ik in godsnaam doen om de mensen gelukkig te maken? Ik kan nooit voor iedereen goed doen. Je wilde behagen en behaagd worden, Frank. Altijd en overal en door iedereen. Je had moeten weten dat dat onmogelijk is. De laatste 10 jaar van je leven waren niet fraai. Roesmiddelen maakten veel kapot. Het is zonde dat de bezemwagen je nu al voorbij reed. Een moderne heilige word je nooit, maar 1 ding vergeten we niet, Frank. Je herinnerde ons heel vaak aan wat wielrennen echt is. Dansen, dansen en nog eens dansen.